Stacey McDonald, jij bent van de Caribbean Cetacean Society en dat betekent walvisachtig, hè? Klopt, ja. Goed zo. Jij bent al bezig met, volgens mij al 2 jaar lang, met onderzoek hier in de omgeving, Curaçao, Aruba, Bonaire, maar ook de bovenwinden, onderzoek naar walvissen en dolfijnen. En met iedereen die ik erover praat, die vragen, zijn er hier walvissen? Ja, en die mening deel ik. Toen ik hier opgroeide, dacht ik altijd van er zwemt weer eens een dolfijn voorbij. Maar echt weten dat hier ook walvissen zijn, dat wist ik niet. We doen inderdaad nu een aantal jaar onderzoek met de Caribbean Cetacean Society, CCS in het kort. En daarmee kunnen we dus aantonen welke soorten we hier in onze wateren hebben. Het is al bekend bij sommige mensen, maar niet bij iedereen. En vooral ook wat we kunnen doen om deze soorten beter te beschermen. Dat is belangrijk. Maar nog even terug naar de walvissen. Zijn het die grote walvissen die we van tv kennen, die echt enorm zijn? Zeker weten. Ik zeg altijd, het gekke is dat we in onze eigen achtertuin, in onze zee, hebben we potvissen. We hebben de brightswill, dat is een soort beliensoort met die harige tanden. Ja. Dus die hebben we ook. Af en toe wordt er ook een bultrug gespot die langs zwemt. Dus we hebben hier absoluut ook walvissen zitten, naast heel veel soorten dolfijnsoorten. En het onderzoek bestaat echt uit gewoon 's ochtends vroeg met een zeilboot het water op gaan en dan maar kijken wat je tegenkomt. Ja, klopt. We volgen een gestandaardiseerd protocol wat we gebruiken voor de hele regio. En inderdaad, we zitten op een boot, een zeilboot, om zo min mogelijk geluidsoverlast te veroorzaken. Dan zijn er 2 mensen die de hele dag door, wisselen we natuurlijk wel wie dat zijn, naar de zee turen om walvissen en dolfijnen te spotten. We maken ook gebruik van een onderwatermicrofoon, een hydrofoon, om te kijken of er wat zit of niet zit. En dat helpt ook voor sommige soorten om ze te helpen, om ze te lokaliseren. En als we wat zien, dan gaan we heel voorzichtig volgens het protocol richting de soorten toe. Houden we altijd een veilige afstand, zodat we ze niet verstoren. En beginnen we met de verzameling van data. Moeten we blij zijn met de hoeveelheden die er zijn? Je noemde net al bescherming. In hoeverre is bescherming nodig? Nou, de soorten die zijn in alle wateren van de ABC-eilanden, maar ook de andere Nederlandse eilanden, zijn al volgens de wet beschermd. Laat dat vooropgesteld zijn. En ze mogen ook niet lastiggevallen worden, er mag niet op ze gevist worden, et cetera. Dus die bescherming hebben ze al. Wat nog niet per se het geval is voor alle eilanden, is dat ook hun habitat, dus de wateren, ook daadwerkelijk zijn beschermd en worden beheerd op een manier waardoor deze soorten het heel goed hebben. Dus dat is iets wat we ook met het onderzoek proberen te doen. Kijken waar deze soorten zich bewegen, wat ze daar precies doen. We hebben hier bijvoorbeeld ook potvissen die eten. Als we weten dat ze op bepaalde gebieden eten, dan is dat dus een plek die je ook met rust moet laten. Of in ieder geval moet voorkomen dat daar allemaal gekke ontwikkelingen gaan ontstaan, zodat zij verstoord worden. En nu moet er een onderzoek gepresenteerd worden aan alle verschillende eilanden. Curaçao, Aruba, Bonaire moet je naar Nederland mee. Ja. Om te zorgen dat moet er beleid komen of moet er gewoon meer kennis over zijn bij de overheden? Ja, ik denk dat het in sommige gevallen al begint met meer kennis. De eilanden die hebben dus ook al een verplichting om de soorten te beschermen. En met deze kennis, door dat te delen, hopen we ze ook te kunnen motiveren om inderdaad die volgende stap te nemen en mogelijk beschermde gebieden aan te wijzen. En ook vooral beter samen te werken tussen de eilanden. Want wat belangrijk is dat de soorten geen grenzen kennen. Nee. Wij hebben onze EEZ-wateren en dat heeft ieder eiland voor zich. Maar deze dolfijnensoorten en walvissoorten die zwemmen in principe overal naartoe. Die kennen de grenzen niet. Dus daardoor is die samenwerking op lokaal, maar ook regionaal niveau essentieel. Heel goed dat je dat doet. Succes met het verdere onderzoek en hou ons op de hoogte. Maar dan heb ik nog één laatste vraag. Zijn ze gevaarlijk? Nee, ze zijn niet gevaarlijk. Ja, het zijn wilde dieren, dus ik ga nooit tegen mensen zeggen, en dat doe ik absoluut niet met ons protocol, spring het water in en ga met ze zwemmen. Want ja, het zijn wilde dieren, zeker als ze een jongen hebben, kunnen ze absoluut beschermend zijn, maar ze zijn niet gevaarlijk. Ze zullen ons niet aanvallen zonder dat er reden voor is. Als wij ze met rust laten, dan laten ze ons ook met rust. En dan doen zij hun dingen in het ecosysteem waar wij gewoon van kunnen genieten en profiteren op onze manier. En dan doen wij onze slechte dingen in het ecosysteem. Nee, dat moeten we dus niet meer doen. Dankjewel. Ja.